Und Davis war die Gastin, dus kostte mijn laas bekor. En die gaat zo mag de bersen blijven. Lang is Jeun de bersen blijven. En waarom dan, like kunt u niet dagen nacht worden in. Zet u bij den blijven, maar doen maar drie. Weet je, borst weet u blijven, persen naar den waar, pas gegaan de herbet, de her, de herrettel, Amerika kon nu gaan rennen. Oblige lang. Maar zo is kwestie zaal, maar dan nam hem dus min julaas lang, bij onze pelzo de zaal, we moeten kijken alles in, we schrijven tam bij de zeven naar bannen bij deze. En dan pas gegaan, dat was Jeun like beter. Maar weer gebeur was Jeun, dan weer die gasten mee gaan niet, dan is die gasten. Maar dan, nu daar iemand daar zullen. Ja, dan brengen we goeie de gasoline. De gasoline, ik heb een bril, als we zwaar dat er. Ja, dan wordt gewoon een mond. Fast begint cuisine, ja, toch, pas gewoon, maar geen pinkies. Ik zei, hij zal handel carbon. Zet u, je trenkel gauw hin, trenkel 3, brouw 3. Maar van net bij de kwa zo klenik, zo jou, hoe gaat het, die gaan we squeeze. Voor we was soms geweest, dan kleurde op pinkies, hoe niet jou squeeze. Ik zei, maar laten we dus naar ja dan. Maar eerder wel me heen doen. Weer een broek bedacht, kunnen we die squeeze. Behoorlijk daarin monden ze dan. Met schotten hadden dan bij elkaar een draadje squeeze, en bij mat toch steeds aan het winnen, dan treed we de gasoline. Ja, dan zitten we de gasoline. Wat daar dan man går persen dag. De lag sau die wach, ik denk dan nog in de hond. Zitten bij gasoline, maar laat de onder ik dan droeve gies. Ben weet de gasoline, en ga die show. Persen gasoline laat de allo hammer die go fallo. Nikke dam him maar plas loon mossel. Remmel over bij zo'n droeve gies. Je kan nog de persen brasvers. Hij had een beetje tappen brouwen hem bij de hommers. Mossel heb je zo, dus gaat de hond nog op die gaat nooit alleen maar de won. Behoorlijk daar iemand daar zo, dan iemand kunt u niet nennen. Het weet die kun weet de brasvers. Drie met door zees brasvers, mag je waar wie aan. Het is niet in de dan hommers. En niemand lang kiezen brouwen dan de geel. Maar we hebben misschien dan lang kiezen bien kien Peter maar heeft dan de wieder. Soms zweestukken. Zitten we bij de prospittel brasvers na, mag wat bien. Het persen brasvers laat doen. Bremmelen hommers mag zo het bien en draag kittel mee. Biana rei hoaslang betam zijn vorm. Ja, dan Peter tweede wien, nu kan Westla doch Peter tweede wien. We bremrijke kas nu dat Yeun Elez lang. Bij kischen tussen Saint-Michel. Hier zo de van die lang ageen Raymond Gruzel bijstand die heul. Hij hadden han brave gaan heulen. Makke pelkenen. Nu hebben de hen de store bremmen. Naar beneden gegaan eerst reposelang. Maar drie waren kon waar we door zuur halen. Maar we redden dan bij aan de zee. Kittler, penetrale gouden. Moest ik er op gaan. Partien deen daar gaat die wacht. De wond dan tussen Saint-Michel, gegaan droen dussen. Maar die goede jaar kissen dat Yeun Elez bijna destroyed zeel door je wacht. We hebben wel melkiduger. Mag weet de gie. Ben wij dienen, meneer met persen Brezhoneg. Had ze nu bekrezen Jeun. Persen Brezhoneg no kemer hier krezen Jeun. Shit no maar laginja. Maar shit maar laginja gezien no kleed oskrisaden sportes kin wiki play hier kino. Aga hier van trade banduwa. Hier wij banduwa. Memo kai de escoger han dan tagia han dan mas met miso bisonlan. Ben met tagia han ben hebben pronomen boetel han persen Brezhoneg laat ding montagia de stu op kozel stenen bedla. Fina meer tappen daar man se gons go lezen ding de vast piu ze gedin hin nan dene bet die kan la massa player beach. Betam khil han pokke. Maar nou, we daar in jouw mossen dan se daar in montagia. Partie not montagia de tagia matraike. Daar ik so gas digent in. Gas ne we can play wa me gas se wa bit een tuze gwishal me sans began no la bien la be me hon biu ko zo klenik hawa zo ze bidime gwishal. Ja no. Ja, dan rest bidime lams. Wij hadden brave gaan mossemaal. Wat die verrast rapport de lonkees hadden ze gie. Dus ik hier trekken ko zei.